Een stil protest in het SIF-gebouw in Panningen naar aanleiding van de terroristische aanslag in Parijs woensdagochtend. Ruim 80 inwoners staken donderdagavond een kaarsje aan. Gisteren is eigenlijk het idee gevat vanuit het genootschap burgemeesters om op enige manier aandacht te besteden aan de aanslagen in Parijs gisteren. En de vele slachtoffers die erbij omgekomen zijn, maar ook dat men toch het gevoel heeft, en wij hebben dat met elkaar ook, dat er gemorreld wordt aan onze democratische grondbeginselen. En het heb ik het idee opgevat om niet mee te doen met demonstraties en dergelijke, maar eigenlijk een soort stil protest te doen. Om kort even het gevoel wat er bij heel veel mensen is te duiden en mensen de kans te geven om vandaag even samen met onze kaarsje op te steken. Als vrij zijn is, hou je mond, want ik heb iets te zeggen. Als vrij zijn is, jij achter tralies, want dan hoeven wij niet bang te zijn voor al jouw anders zijn en doen en anders laten. Als vrij zijn is, de dag van morgen strak bepalen, door de dag vandaag iets minder dag te laten zijn. Als vrij zijn is, de deuren sluiten en op het beeldscherm vrij bekijken wat veilig uit de buurt moet zijn. Als vrij zijn is, steeds rustig slapen, omdat de ander hun tong moedwillig is ontnomen. Als vrij zijn is, eten wat en wanneer je wilt, maar de schillen laten vallen in de kranten waar de honger wordt verzwegen. Als vrij zijn is, niet hoeven weten wat mij heeft vrijgemaakt, mij vrijhoudt, mij in vrijheid elke dag gevangen neemt. Als vrijheid is, wachten tot de ander mij bevrijdt van angsten, waar ik heilig op vertrouw. Als vrijheid mijn gedachten pleistert. Als vrijheid om mij heen, overal rondom en in mij waait, maar voor jou niet is te vangen. Als vrijheid mij beschermt tegen jouw ideeën die voor mij te anders zijn. Als vrijheid voor mij vandaag zo vanzelfsprekend lijkt en jij niet weet wat dat betekent, dan is vrijheid munt voor mij en kop eraf voor jou. Mevrouw, wat schrijft u op? Ik schrijf: onze vrijheid van meningsuiting is onze grootste vrijheid. Die mag niet worden afgepakt. Daar gaat het hier om. Ja. Wat vindt u van wat er is gebeurd? Verschrikkelijk. Heel erg. Ik ben ook heel blij dat de gemeente iets georganiseerd heeft. Zodat we onze stem daartegen kunnen laten horen. Ja. Zoals heel veel mensen voel je natuurlijk totaal belabberd in deze dagen. Vanwege die enorme schokkende ervaring gisteren in Parijs. En ik denk dat het gewoon goed is dat op heel veel plekken en ook in een plattelandsgemeente als in Pelemaas daar aandacht voor is. En dat je met elkaar ook in een samenleving, in een gemeenschap blijft praten. Het gebeurt hier vanavond. Ja, dat is goed dat mensen bij elkaar komen. Prima dat burgemeester Delissen dat advies of dat initiatief genomen heeft. Ja, ik vind, je kunt ook gaan schreeuwen, je kunt boos worden, je kunt van alles doen. Maar ik denk dat we vaker stil moeten staan bij onze democratische beginselen. En dat je op deze manier, door een soort stilprotest te organiseren, de mensen de kans geeft om ieder op de eigen manier hun gedachten erover te laten gaan. Dus de ene zal misschien in een demonstratie willen roepen en de andere wil het op zijn eigen manier doen. We hebben gekozen om het een soort stilprotest te noemen. Ik ben een beetje moe van mezelf, wat ik ervan vind, en ik doe niks. En dit is de eerste aanzet om wat te doen. Gewoon, hier zijn, ik doe iets. Wat gebeurt er met de kaarsjes en de mededelingen en de berichtjes die hier worden achtergelaten? Nou, wat we doen, we gaan natuurlijk wat foto's maken van wat hierachter staat. We gaan de reacties die de mensen dus opschrijven aan de tafel daar, maar ook die digitaal ingeleverd kunnen worden, die gaan we verzamelen.
En die ga ik aanbieden aan mijn collega in Parijs. Om in ieder geval een hart onder de riem te steken en te laten zien dat zij er niet alleen voor staan, maar dat wij samen staan voor een wereld waar het goed leven en samen zijn is.